Wij zullen bij Sarah thuis badje. Oké, maar net boetenbjatje. Ja, wij badje binnen. Doei! Goed, veel plezier. Zo, nou, even zien. Een beetje mogelijk. Nee. Goeie meneer. Ja, Wij samen ben je nog Jiltie. helemaal gek worden? Vissende gevaarlijk moeten. Je moet er gauw naar binnen. Ja, maar meneer, daarom samen wij dus Jiltien om het... Goeie mevrouw, wij samen Jiltien om het waterveeltje, dat we altijd badje, stankvrij te maken. Als de stank komt, willen wij met een soort boeteparfum de stank voortspuiten. Maar daar hebben we een heel veel geld voor nodig. Zo, Want we bouwen dan een grote machine die het automatisch elke stankel in één keer voortspuit. Zullen jullie daarvoor een liedspietje Jiltje aan willen? Wat leuk! Wat een goed idee. Ik doe mooi. zo. En nou naar de winkel! Nee, ik ga een volle battery-idee. En, had mijn huid nog niet terug? Ik ben ridder Flim Flam Plooi. Kom maar op, jongvrouw. Kan ik jou echt helpen? Ja, help je dat. Ik kom er nog aan. Ik zie jou helpen. Kom maar, ja. Waar ben ze dan al? Nee, hij heeft niks terug. Hij is nog lekker rond het badje. Oké, over en sluiten. Hallo. Ach, hallo. Hoi. Welkom in de buitenparfumfabriek. Leuk dat jullie er zijn. Laten we verder praten in mijn kantoor. Kom. Oké. En wat een geweldig idee hebben jullie bedacht voor jullie buurt. Dus vraagt wie dus of we de butenparfum in een grote tank krijgen en net in alle losse flesjes, zoals in de winkel. Ja, dat moet wel te regelen zijn. Dit is het yield wat we samelen. Oeh. Ik denk niet dat dat genoeg zal zijn. Maar omdat jullie zo'n goed idee hebben bedacht en de hele wijk heeft meegeholpen, wil ik deze keer wel een uitzondering maken. Ja. Tegen dank. Geen dank. Wat is jullie adres? Dan laat ik het direct vervoeren. Mooi. Nou, succes ermee. Hoi. Hoi. Mijn huid komt vreed weer in deze loodsklussen. Daar moeten we voort aan de slag. En die hier, Disse. Maar het valt er toch af. Zo. Auw. Wat is dit nou even friemelding? Echt, André. Beloof me dat je net weer stiekem naar boeten tagist. Dan wist hoe gevaarlijk die stank is. Ja, maar kijk, daarom hebben we de machine maken. Ja, maar aan... Niepig van ze, toch? Welkom. Wij binnen hier maar us aan bijen hoor. Voor de ontbleting van de anti-stankmachine. Deze band had dit prachtige idee bedacht. En met hulp van het yield van de hele mierskip dit bereikt. En met nog wat extra hulp van het Boetenparfumfabriek, heb ik begrepen. Dank daarvoor. Ik denk echt dat we deze stankcrisis bestrijden kunnen als we maar alle jaar geer werkje. Nou, dan is hier de anti-stankmachine. Dan jou ik nou het wit aan André, dit us uitlezen zal hoe de machine werkt. André, doe kisten, hoor. Maar één druk op de knop kunnen we flink wat boetenparfum uit deze machine komen letten. Als er hier dus een stankboom komt, zal de boetenparfum die stankboom op uw buurtpleintje helemaal oplossen. En zo kan elke nie hier weer veilig op het buurtpleintje komen. Toen bedacht om boetenparfum in de stank te brokken. Ja.
Roy, zo je op de knop drukken willen om Sjen te laten wat de machine kennen? Ja, wis. Hè? Roy, wat is er mis met de machine? Hè? Daar is wat. Wat is dat? Kom mee. Ja, het roept naar de stang.